Ja, voor ons is dit net zo ongelooflijk als voor jullie. Weet je, het is echt zo shocking dat je denkt van hoe kan dit? Weet je, hoe kan iemand die weet wat de effecten zijn op kinderen dit doen? Weet je, en het was geen slechte kinderpsychiater. Het was echt een goede kinderpsychiater. Dus dan is het juist helemaal niet te geloven en niet te bevatten wat die man daar gedaan heeft. Therapeuticum had haar cliënten schriftelijk op de hicht gesteld over het Nijs. Omroep Friesland speelt mij de mem van 2 tienerjongens die bij de vertochten in therapie zitten. Ze willen net voor de camera. Ze wien verbjusteren, ze wien verslijn en in shock, vertelt de mem. Want ze zeggen dit op geen enkele wijze aankomen. Het contact met deze man wie professioneel, maar hij wie altijd rustig en inlevend en begrijpend en heel sociaal. Daar had ik nooit echt zeg maar, lichamelijk contact geweest, net als het opnemen van de bloeddruk of zo wat. En daar had ik altijd een van de ouders bij geweest als de peteren plak vonden. De jonge cliënten bij Therapeuticum krijgen professionele begeleiding aanbeen. De 66-jarige psychiater had via het Nederlandse consulaat in Nepal help aanvregen. Het houdt in ieder geval in dat je bezocht wordt. Dat is zeker voor als je wat langer zit, dat je €30 per maand krijgt om je levensonderhoud te voorzien. Het hangt ook allemaal een beetje per persoon af. Het kan zijn dat je ook contact onderhoudt met familieleden. Dat is natuurlijk ook op verzoek. De ambassade zal de situatie in de gevangenis een beetje monitoren. Mocht er veroordeeld worden van misbruik, dan kan er maximaal 16 man celstraf krijgen.